2 uur is dit L1 Cultuurcafé. Tijmente, de vogel van. Een grootheid uit de Maastrichtse vastelovensliedjesgeschiedenis wordt geëerd met nieuwe versies van zijn liedjes en met een documentaire. Van nemens minder als Mark Voorst, die we toch kost als frontman van een rapgroep, die we ook kost als Jackie Bagge en als alt-columnist van dit programma. Nou is ze documentairemaker tegenover Tom Doesborg. Mark. Wacht even, ik ben geen documentairemaker. Heb je dat nog meer verkeerd gezegd? Ja, ik wil alleen maar zeggen iMovie. iMovie? iMovie. Wat is een iMovie? iMovie is het standaardpakket wat op een laptop zit. Ja, oké, dat is het technisch voor dan. Ja, dus daar is de documentaire met gemaakt. Oké, maar inhoudelijk kan het toch een documentaire zijn? Ja. Oké, maar dan blijft het een iMovie. Maar documentaire maken. Het is schaap zich nu dat ze even een filmmaker Ja, zitten, dat we dit documentaire maken. Dat heb ik expres gedaan. Oké. Ja, oké. We moeten beginnen met Tijmente. Ja. Theo Menten. Theo Menten, ja. Ja. Wie was Theo Menten? Een beroepsaccordeonist, geboren in 1918 te Maastricht. Ja. Oké. En die zat samen met P-Bax in het duo Bax Menten. Accordeonmuziek. Ja. Maar we lachen er nu, maar die hadden toen topsuccessen. Klopt. En dat is eigenlijk niet waardoor ik daarmee in contact ben gekomen. Maar u even nog Menten. Zet hem even neer. Oké, Wat dus was hij in 1918 Maastricht, beroepsaccordeonist, er wordt de vogel genoemd. Dus beroepsaccordeonist, die wordt te pas en te onpas overal gevraagd. Yes. Een broelofte op de vrolijke... Yes. Rotterdam, Zeeland, Valkenburg, overal. Ja, oké. En dat deed samen met P-Bax. En toen had ze dus accordeon duo Bax Menten. Grootste succes was de Kermiswalse Gouden Plaat. En had er nog een paar. Daarna heeft er nog een aantal jaar rondgetaffeld met René Kupers. In het Kermisduo. Drummer. Zanger. En zanger, ja. En voor de rest heeft er in de jaren 40, 60, 70 een heleboel carnavalsliedjes ingezongen. En dat is eigenlijk hoe ik binnenkom, zeg maar. Daar kent ze hem van. Ja, daar ken ik hem van. Want het winnende liedje van Maastricht stond ook altijd op een singeltje. Yes. En heel veel van die liedjes die hem heeft ingezongen, niet per se heeft gecomponeerd, die woonde dan. Ja. Dat jaar. En dan had ik kroeg. En dan had een kroeg, die had ook de Vogel. Weet je, als meer gaan, maar de bekendste wordt de Vogel. In Wiek. In Wiek. Precies. Hoogrechtstraat, Hoekbrugstraat. Ja. En hij is voor mensen die Leni Menten kennen, zijn dochter, hij is de pap van Leni Menten. Yes. Zaliger. Ja, jammer genoeg. Oké, en als ik dan denk aan vastelovensliedjes, dan waren die liedjes van Theo Menten, die waren niet normaal. Tjus. Die zong bijvoorbeeld een vastelovensliedjes over een vrat. Ja. In het Maastrichts, die vrattel. En dan zei ze elkaar aan de kroeg en dan ga je ze vragen stellen over wie komt toe, Wie komt zich aan die hoe vrattel komt op zich aan de die neus? vrattel op die neus, toch? Tjus. En het is inderdaad, zeg maar, de size die er overheen ligt als er zingt. En wat is dat dan, die size? Ja, ik weet niet, ik heb nog nooit iemand, die zeggen altijd Maastrichtenaren trekken het lang, maar hem trekken het echt lang. En hem zit niet raar, maar snap je, het ligt echt gewoon heel dik erbovenop. Maar hij vertelt zijn verhoor in de liedjes ook, hè? En Dus de sfeer dus, die ze dan hebt, met die ratels en die koeren op de achtergrond. zullen we heel even luisteren naar Theo Ja, Menten? top. Ik weet niet, dit was het jaartal. Geef me het water, heet dat liedje zo? Geef me toch het water, dus van mijn kater. Ik meen dat het Nee, jongens in de 60 is, ja. Nou, luister even wie dat überhaupt in de studio in elkaar. Ja, zo begint de slagen van de streek. Ja. Geef me toch het water. Dat is al geweldig. Geef me toch het water. Het is voor Water. mijn kaart. Want ik voel me toch zo slap. Mijn tong is just een lege lap. Geef Maar ook gewoon de me toch onderwerpen van de het liedjes. water. Het is Ik heb water, dus voor met een kater verken spuw. En dat als ik beklag over dat er op zaterdag altijd moet werken, dat er commissies mee moet slepen, dat er moet verven en zo voor zijn vrouw. Ja, dus daar eigenlijk steun, onderwerpen en sfeer. Ja. Dat is het eigenlijk. Ik bleek een paar singeltjes van Theo Menten in mijn jukebox te hebben. En ik hoorde op play en ik ga echt zeggen van, wat is dit? Ja. Lang leven, nee, leven de lol. En toen heb ik eens een liedje van Theo Menten opnieuw gedaan, hoe kreeg je weer een pijlsje. En ik merkte dus dat als ze die live deed,
Het is gewoon meteen, bam, of zo, een knupje dus. Iedereen kippenvel kreeg en in één keer. Het is gewoon... Oh. Laten we even luisteren, want dat liedje is maar 2 minuten 25. Heerlijk, die Is vaste het van Shank Graf of is het van... Veel van die liedjes die worden Volgens mij is gemaakt dit van door... Shank Ja, Graf. zo'n verhaal. Hij maakte de nummers niet allemaal zelf. Klopt. Even luisteren nog meteen. Want het wordt steeds erger met dat water, hè. Er zit een verhaal in. Zo kwam voorop. Toch het water. Het wordt steeds erger met tijd. Binnenkort thee is voer als bloed. En zich geen drinken gewoon niet doet. Nooit koer. Beppie. Misschien? 1961? Nee, is het dat niet? Nee? Bij anderen wel. Geef me toch het water. 1956 wordt hier gezegd. Ja, ken. Wie het antwoord weet, mag het mailen. Binnenkort thee is voer als bloed. En zich geen drinken gewoon niet doet. Doet. Ja, er zal een 56 volop gezongen zien in de cafés in Maastricht. Oké, ja, dan hebben we Tijmenten redelijk goed neergezet. We hebben ook een beetje het gevoel wie dan de kermis was, samen met P-Bags, die nog leef zal klinken. En dan kan ik me voorstellen dat ze als zanger die veel in het Vasteloos-circuit optreedt, Jackie Barre, een andere kastelein, uit Maastricht, ook volkszanger, dat hij zegt van ik ga nog eens de liedjes van Tijmenten in een versiesje steken, want dat slijt aan. De mensen vinden dat leuk om dat weer een keer te huren. En de kunnen ze een artiest boeken tegen de liedjes van Tijmenten nog een keer zingt. Maar dan zegt hij van, er komt een tv-docu bij om een ode te brengen aan hem. Was dat de inzet? We hadden, dat is eerst nummer Scheißegal. En voor Scheißegal hebben we toen de originele band gebruikt met de stem van Innemetro. En dat nummer heeft het heel goed gedaan, ook vanwege die herkenningsfactor. Van de Skiffle Train. Juist. Ja, Mozam Skiffle Train. Dus toen ben ik naar Milestone gegaan en heb gezegd van luister, ik wil een paar oude nummers van Tijmenten wil ik gewoon nieuw opnemen op de oude meneer. Met gewoon live, niet door Duske, maar live instrumenten. Milestone, de platenmaatschappij. Juist, en de maas dus alles wat misgaat, maar ze ook huren die opnames, is allemaal prima, goede ratels en zo erdoor. Top, en ik wil dat gewoon gratis weggeven. Dat vinden ze heel fijn door, denk ik. Ja. Maar dat ging uiteindelijk wel, omdat ze ook gewoon zag van ja, ik weet, dat ziet er altijd is, dus oké, dat doen we dan zo. En toen kwam inderdaad op een gegeven moment het idee van het is misschien wel leuk om vooraf een filmpje te doen. En een filmpje wordt dan een documentaire van Bekans en Havo. Maar ja, het chique vond ik, dat wordt er ook weer zo'n speurtocht. Dan kunnen ze een aanraking met lui die hem echt gekend hebben, die er met hebben gewerkt. En dan krijg je inderdaad zo'n oude kameraad die over vroeger vertellen hoe dat ging. Weet je, van die one-liners, ja, zat ze 3 dagen over de kermis spelen, had ze 10. Ik vond dat gewoon heel chic. En dan kwam zijn dochter voorbij en zijn kleinzoon en die hadden allemaal van die anekdotes. En dan krijg je toch een bepaald beeld van een mens, zowel zakelijk als muzikaal als privé. Ik bedoel, er zat natuurlijk ook minder prettige kant aan in mij. Want je hebt Dus de beter, Kuipers nog kunnen interviewen, hè? De René drummerzanger. P-Bags. Er zien ook al de beelden, Ja. het ziet er een beetje jaren 70 Ja. kleurachtig goed. Ja, want de familie bleek dus nog een hele hoop bewegende beelden te hebben. Ja, dat is geweldig. Konden ze aanrijden, konden ze opbouwen. Ja. Speelden ze van achter Ja, typisch van die broerlofsorkestduo's. Ja, dat, ja, ja. Maar P-Bags is wel heel oud geworden ook. Die leeft nog. Ja, maar 94. hij moest je woord wel heel dak herhalen en de mensen wel heel ja. duidelijk vragen stellen. Ik zal het eerlijk zeggen. Zit een verzorgingstehuis of niet? Yes. Ja. Hij zegt hij leeft het al en vraag me af wie ik, wat ik dan nog weet. Dus ik kan me daar bij voorstellen. Ja, ik ook, uiteraard. Heb ze een bepaalde lijn dan gepakt? Heb ze zich van tevoren gesteld van ik moet dit beeld brengen? Of heb ze eigenlijk op die computer alles bijeengezet wat ze kon vinden? Ik heb, zeg maar, voor iedereen had ik dezelfde vragen van wie bist je? Snap je, wat is een link? En dat ging het gewoon vanzelf eigenlijk. En daar heb ik later dan weer stukken uitgepakt van oké, bij René gaat het voornamelijk over wie waren hem toen in de muziek te zitten, wat waren de omstandigheden, hoe speelde je, wie lang speelde je. Bij de familie was het meer van, ja, wat voor een gast. Snap je, wat wel leuk, wat wel niet leuk, wie was dat toes. En die kwamen dus over de brug met allerlei opnames dat er toes, accordeons zaten stemmen en zo.
Maar ook te repareren, dus u Ja, zelfs ja. beelden dat Juist. de reparaties uitvoert van de accordeon. En bij P-Bags wordt het dan inderdaad meer van, ja goed, je neemt de muziek op bij Telstar, zat en eerst bij Phonogram, Philips. En ja, dus iedereen kwam wel vanuit zijn eigen standpunt met een onderdeel van. En ik heb wel geprobeerd om er een verhaal in te zetten. En ja, op zich, ik zal dingen laten zien. Op zich vind ik wel dat er een verhaal in zit. Wat voor beeld kiest ik van die man dan? Ja, nou, Ik, voor mij is hij echt een held, gewoon een gas. Ik zag dat toevallig. Ik heb zijn André Rieu gepakt. Minstens goed. Dat is larger than life. Dat is alles. En dat is gewoon een merknaam geworden. Dat bedoel ik totaal niet negatief. Maar Tijn mensen waren een gast, die werkte op een blauwe maandag, werkte op de ceramiek. Dan kreeg hij zijn geld aan de poort. Dat geld weer op voordat er toes kwam. Dat er dan daar bleef hangen, en daar bleef hangen, en daar bleef hangen. Het kost geen noot te lezen. Maar had wel op een gegeven moment een gouden plaat aan de moer. En dat er 100.000 platen had verkocht. En de fabrieksdirecteur heeft toen de familie geadviseerd dat de vrouw of de dochter het salaris maar het beste kosten kon horen. Ja. Maar er zit een bepaalde, er zit een soort trieste log tussen die verhalen. De mensen die vertellen, die komen met anekdotes van vroeger. Moeten er heel hard om lachen. De Kuipers zitten, ik kost maar 3 leedjes. En Tijmenten zag, spul me maar door. En dan logen ze weer dubbel. Het geldt ook voor zijn dochter. En de kleinzoon, en die moet heel erg lachen met die anekdote. Maar er zit dan nog het verhaal dat hij iemand in zijn gezicht heeft gehouden, en dat hij door een deur vloog en dan moet ze ook heel hard om lachen. En zo. Is dat die log die ze bedoelt? Ja, maar er zit een soort trieste log in. Ook het leven in dit tijd. Zo'n kasteleinsbestoon, een dochter die opgroeit in zo'n kroeg en opgroeit met de accordeonmuziek. En die moeten dan, die dochter, Leniment, moet dan met zijn pap naar Valkenburg op een brommer. Met 2 accordeons, het zit helemaal in elkaar hergeplekt. En dan gaan die op zo'n brommer richting Valkenburg om door te kunnen optreden. En dat verdient allemaal voor geen sodemieter. En er zit een bepaalde triestheid in het leven van de familie mensen. Het was zo van... En ze raken het niet, ze vertellen het toch niet. Niet per se in de familie mensen, maar ik denk gewoon het leven toen. Mijn opa en oma hebben bijvoorbeeld ook koffie gehad in de Stokstraat. Wat nu de Karkol is, dat worden vroeger de gouden lanteren. Ja, die zeggen allemaal, ja, er wordt er niks. Maar de lui hiepen zich wel onderin. Dus ja, er was niks. Dus ben ik maar op een monnik gaan toekelen. En is dat wat ik aanspreek? Is dat... Ja, met niks gaat maken. Het gewoon doen. Weet je, van, oh ja, oké, ik kan 3 liedjes spelen, ik ga optreden. Wie kom ik daar? Oh ja, dan ga ik met de fiets naar Valkenburg. Weet je, en dan ga ik daar spelen voor een tientje van 8 tot 2. Maar wat is dat dan wat ze ervan vindt? Nostalgatie. Ja, oké. Is het vol van die eigen papa, mam, of die eigen opa en oma? Was ze eigenlijk... Ik weet het, dat trekt me gek. Ik heb die 10 natuurlijk niet bewust metgekregen, maar het zijn een beetje tijdsdocumentjes, die liedjes, vind ik. Er zit meteen in de sfeer van toen. De titel of de bezieling van de man? Allebei. En vindt ze het ook die taak? Want ik weet niet of Rob en Jan Jackie Bagge kennen, maar dat is een soort van promotor van het Limburgse vastelovenslied ook. Veel volgers onder de jeugd. Vindt ze het ook die taak om dat over te brengen? Om te zorgen dat de muziek niet verloren gaat? Of is ze meer van mening dat we in deze tijd andere muziek moeten luisteren en niet bang moeten zien voor een beat achter een liedje? Dus dat ook. Ik kan me heel goed voorstellen dat de jeugd van nu zit. Met ze met aan een beat onder, let's go. Dat is 2013, dat snap ik allemaal. Aan de andere kant heb ik ze gehad, die liedjes leven nog bij een heleboel lui, omdat de tijdsgeest, zeg maar, een beetje erin besloten is. Het wordt allemaal gaat gemoedelijker, gaat overzichtelijker. En de onderwerpen, ik zag ze al, vrattel op de neus, ik heb ze aan die vrattel op de neus, die huur ze ook niet mee. Want het is dikst toch alleen maar vastelavond, op en neer, achterin. Beetje, ja, het wordt allemaal gaat korreliger, gaat groezeliger. En, wat dat betreft vind ik het inderdaad belangrijk, maar niet zo van verspreider van het heilige culturele erfgoed. Maar wel van, loer er nog eens naar. Maar nog heel even terugkomen op de triestheid. De kies het beeld van, toen waren het even veel makkelijker en wat losser en men deed maar wat. En niet makkelijker, overzichtelijker. Nee. Ja, oké. Maar wat er in doordringt, we kennen natuurlijk allemaal de verhalen over lenimenten. Dat die oren achter elkaar speelden. En dat de flessen steeds leger worden die bij hem onder de stoel
stonden. En dat ze op een gegeven moment ook wel een bepaalde compassie kreeg met die vrouw die de ganse lijn snoert door dat zware accordeon wat ze had. En zo heeft de Tijmente ook gewerkt. De Kuipers zag ze borst hem agor te spelen, accordeon. En ze hielden hem twiel op. Ja. En tussendoor hadden ze misschien heel even kort pauze of zo. En ze verdienden er een tientje aan. Dat waren natuurlijk allemaal heel niks. En Leni is een keer door de ambulance weggevoerd. Moeten weer vanuit het wiek, vanuit een café, dat iedereen... Met dat accordeon nog hè, in de ambulance. Maar dat trieste verhaal van dat contrast. Ja, en dan toch allemaal liedjes maken die over feest gaan. We hebben over alcohol gewoon. We hebben helemaal geen zorgen. We hebben alleen maar met plezier, geen chagrijn. Ja, ik weet het, ik vind dat gaat heroïsch hebben. Want dat heet je ook met Johnny Blanco bijvoorbeeld. Yes. Ik ben wel benieuwd of Rob Luker getriggerd wordt door de lokale component in dit heet. Want er zijn dus een hoop andere filmmakers die hier uit de buurt komen, dat ze ook uiteindelijk wat willen doen met de regio. Pieter Kuipers komt nog met Hemel op Eert. Hij staat ook over de Venlose Vastelovend van Jan van Mersbergen, dat verfilmd wordt, ook door de productiemaatschappij van Pieter Kuipers. Kunnen een film over de mine. Jimmy Taihuto heeft het er altijd over dat hij iets met de Vastelovend wil. Heb zich niet een drang om iets te doen met wat ze hier meegekregen heeft? Ik heb over de Vastelovend ook ooit een documentaire willen maken. Zo ben ik begonnen, zeg maar. En omdat ik dat zelf ook heel erg bijzonder vind. Dat we in Limburg dat is gewoon een traditie, een ritueel. Wat geweldig is. Mensen uiten zich en het is theater. We zijn katholiek, we haaien van Franje, we haaien van... Waarom niet? Waarom zouden we er geen circus van maken? Waarom zouden we heel saai in een van een Calvinistisch systeem willen leven? Ik bedoel, het is toch schitterend om er een beetje wat van te maken. Dus ik waardeer dit ook ontzettend zeer. En mijn tweede ding, ik ben ontzettend fan van Arno Adams. En daar heb ik heel erg fan. En ik mag hem ook echt, ja, ik vind hem we hebben straks een liedje wat je niet op plaats een leuke mens ook. Los van de authenticiteit en ja, ik vind hem geweldig. En daar heb ik dan ooit een keer een clip voor gemaakt. Dat zijn de enige twee dingen die ik tot nou toe gedaan heb. Hans Heijnen heeft nog een documentaire over hem gemaakt. Voor welk nummer? Jacques Mat, zo'n zwart-wit film. Klopt, dat ligt er erbij. Een supernummer is dat. Ja, die clip ken ik. Ik vond dat Arno dat ook verdiende. En ik kreeg in Amsterdam de mogelijkheid om via het productiebureau waar ik voor werk, die hebben mij een keer de ruimte gegeven om een videoclip te maken voor Wild en Oog. En dan heb ik in Amsterdam met Arno aan zetten, want we verstonden er ook niks van. Maar goed, de mensen triggert me oprecht en dan kan ze er ook natuurlijk de juiste ziel in leggen. En daarom denk ik dat het ook een leuk ding geworden is. Wat hebben ze trouwens ook wel eens met een trieste onderloog. Absoluut, maar het zien echte mensen. Ik bedoel, André Hazes is ook echt, zeg maar. En daarom smult iedereen van de mens. Omdat er nog niet echt een commerciële formule is geweest die dat... Wat je al zei, natuurlijk is André Rieu geweldig en schitterend. Dat is groot, dat is spectaculair, dat is theatraal. Mensen vinden dat geweldig. Alleen, daar zit wel een bepaalde formule in wat de ziel en juist leuk, de Spartaanse manier van leven, wie de man met zijn accordeon met de fiets, ja, daar was ze trots op. Ik bedoel, daar was ze echt trots op. En als Limburger zou ze dan kunnen zeggen, ja, zo'n mens, die wil ze in Ieren haaien. En daarom snap ik de beweegreden van de Bunnik de Veurnaam Piet, van Mark ook enorm om dat op te pakken en om er iets mee te doen, omdat het bijzonder is. Ja. De ode aan Tijmente, lang leven de lol. Heet het? Lang zal er leven. Oh, lang zal er leven, sorry. Het project Monderkum doet. Yes. En wat komt er dan? Dan wordt dus de documentaire, die wordt dan op YouTube gezet. Die gaat dan de login. Ja. En die 6 nummers, die kunnen dan gewoon gratis worden gedownload vanaf de website www.jacquiebakker.nl. En dan kan Bagger ermee het land in, de provincie. Ja. Ja, denk je niet? Of ja, denk je dat alleen een streek? Laat ik het zo zeggen. Als het zo is... Zullen de rest van Limburg geïnteresseerd zien in wie komt zich aan die vrattel op die neus? Ik weet het niet. Scheißegal, die liggen overal leuk. Hakken trouwens hoor. maar dat was ook niet het uitgangspunt. Van, nee, ik moest wel een boek krijgen. Maar als het zo is, prima. Als het niet zo is, prima. Dank je.